paard die gozer. Braaf gozer. Ja, hij is ballen. Kijk naar jou. Dat is een goede man. Snap het even niet, ik kan het even niet. Nee, dat is het. Goed gedaan, man. Prima, jongen. Prima, jongen. Dat is goed gedaan, gozer. Netjes, man. Goed zo. Keurig. Goeie man. Goeie man. Netjes. Dat is opnieuw. Nee, ga je uit. Los!
niet doen. Vast. Keurig, vriend. Heel goed, man. Jari. Goeie man. Goeie man. Hé? Daar, vast. Goeie jongen, vast. Goeie, vast. Vast. Goed zo. Nee, vast. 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 Nee. Vast. Schij uit. Schij. Los. Als ik geen kom, hè. Ja, hè? Om toch te komen. Jawel, goed gozer. Braaf man. Een keer hetzelfde hoogte en dan gaat het gewoon steeds harder lopen. Dan moet hij ook steeds meer snelheid opbouwen, denk ik.